Januari 2012. Het wetter stiet zo heeg dat het wetterskip alles uit de kast helje moet om de Friese voeten droog te houden. Oorzaken binnen een ongunstige wind en twakkersvolle rijeners voor zijn. Op dat valt op Nijsdij het cruciale hooglandgemaal in Starem uit, door een steuring. We troot hier een aantal uren geen wetter voor het pompen kind. Het gemaal wordt erna voort weer aanzetten, maar gaat enkele uren later ekkel weer uit. Maar uit de officiële evaluatie van het wetterskip Friesland blijkt dat zij er alles aan dienen om slimmer vat te komen. Als wij nu van tevoren geweten hadden dat er zoveel neerslag zou komen zoals het dan gevallen is, dat is dus anders dan de verwachting, dan hadden we misschien na die storing het gemaal niet meer uitgezet. Maar dat is de koe achteraf in de kont kijken. Dat is altijd makkelijker dan op dat moment. Maar op dat moment wien de gegevens zat dat het net hoede? Op dat moment hebben we ons perfect aan de regels gehouden en hebben we niet meer gepompt omdat het peil al 2 centimeter onder het niveau stond. Maar uit interne evaluaties van het wetterskip in handen van de PVV en Omroep Friesland komt een heel oor beeld naar voren. Omdat de digraaf zelfs op vakantie is, worden zijn taken oornam door de loco-digraaf. Maar die neemt maar geen besluiten. Er is geen leiding. De loco-dijkgraaf moet zich realiseren dat hij in dat geval ook op zijn dijkgraafstrepen mag gaan staan. Boven dat werd het daarstig bestuur, uiteindelijk eindverantwoordelijk voor het functioneren van het wetterskip, oeral boeten houden. Op dat moment had de pers al meer informatie ontvangen dan wij als bestuurders. De PVV-fractie in de Provinciale Staten zet daarom grote vraagtekens bij het functioneren van de organisatie. Ze maakt zich hard zorgen over een mogelijke nieuwe crisissituatie. Het wetterskip is een professionele organisatie. Die is voor de veiligheid van de Friese burger. Die moet verzorgen, of zij met de zorgen dat alles goed op orde is. En daar heeft een goed persbeleid bij, daar heeft een goede protocollen bij en die dan echt goed werken. En dat had het net in. Ik vind een beetje broodje aap verhaal. De loco-dijkgraaf heeft perfect zijn werk gedaan. Heeft gewoon als mijn vervanger opgetreden. En daar is helemaal niks op aan te merken. En dat komt omdat er een verschil ontstond in zeg maar, de technische beleving van de overlast. En zeg maar, de maatschappelijke drukte daaromheen. Het lieken voor de boetenvraat slimmer dan dat het wie, vindt het wetterskip. Toch had de hele aanpak van de wetterroulest het wetterskip een heel miljoen euro kosten.